Is de mummie in het Zeeuws Museum de enige in Zeeland? Ik ben al 7 jaar gemeentearchivaris in Tholen. Ik hou me heel veel bezig met de geschiedenis van Tholen en daarom weet ik ook heel veel van de geschiedenis van de Grote Kerk. Ik hoor het al. U bent deskundig. Kunt u het antwoord op deze vraag dan geven? Ja, ik weet het antwoord. Maar daarvoor moeten we in de Grote Kerk van Tholen zijn. Komt u maar met dat antwoord. Dit is de locatie waar de graftombe van de familie van Vrijbergen heeft gestaan. Bij de restauratie in 1947 werd de graftombe afgebroken. Hier werden 21 lichamen gevonden van de familie van Vrijbergen. Deze lichamen die waren niet vergaan, maar die waren gemummificeerd. Het is alleen niet helemaal duidelijk geworden wat de oorzaak van die mummificatie was. Dit is nog een originele afdekplaat van de graftombe. Die is hier geplaatst bij de nieuwe rustplaats van de mummies. Die liggen hieronder begraven. Hier liggen ze in loden kisten, luchtdicht en in een nieuwe betonnen tombe, zodat ze mummies blijven. De mummies worden uit piëteit niet tentoongesteld en blijven hier in de graftombe liggen. Goed om te weten, maar waarom hoort het bij het Zeeuws DNA? Dit behoort echt tot het Zeeuws DNA, omdat deze mummies ooit Zeeuwen waren, van geboorte tot dood. Dat is mooi. Toevoegen aan de database.